Sjoerd Andringa vleeg in zijn carrière de hele provincie terug om van alles en nog wat vers te lezen. Karakteristiek met zijn flinterstrikje, witte sportwijn en trepke, waar hij de veroring in Friesland na de oorlog vast. Voor zijn eigen persbureau en letter voor het Fries Dagblad. En als er dan kleer wie, filmde hij ik nog met een 8mm cameraatje. Zo, je kan het hele leven net inblikken, dat is onmogelijk. Dat geeft net. Maar hetgene wat op uw stukje groen in uw Friesland barde, dat vond ik zo interessant dat ik toen een soort van voorgevoel hier, jongens, lees je wat van vest, want naar jou vind je het vest mooi. Hij is 90 hier en de zoon slit het net met taal om zelfs foto's en filmpjes naar het historisch centrum Leeuwen te brengen. Zoon Frans Andringa had de zolderkamer oprommen en draagt de kostbare collectie van zijn huid oer in het historisch centrum. Brand komen zoen, maar dat zo'n ramp wijze zelfs. Je moet er net aan denken dat terug brand of wat dan ik wij komen zo. Is ik een emotioneel moment? Nou, ja, op een bepaalde manier wel. Hè, want het is toch een einde van een carrière. Mijn huid die leeft nog wel, maar ja, het is in die zin wel een beetje een emotioneel moment. Je doet het toch afstand van dit werk al hier. Oorlog werd er wat gebeurd, een opening van een nieuwe fabriek. He, in die nieuwoorlog zie je een koninklijke visite, een tjerke die verbouwd waard, die gerestaureerd waard. Dan neem alles maar op. Sjoerd Handelingen weer erbij. En dat is dat je had zo'n prachtig beeld van het nieuwoorlogse Friesland en Leeuwen in die tijd. Dat is prachtig dat je dat bewaren kan. Frans Andringa zit ik al 34 jaar in het vak. Wat dit is. Hij vlucht de hele provincie terug van het Fries Dagblad en hij kreeg het, ja hoe ken het ik hoors, van hoe ziet het mooi. Er waren ze de midjes bijvoorbeeld en dan hier een klus in de provincie of meerdere klussen, want er wie altijd de hele dag op stap. En dan ging mijn huid mij. Dus dat leven, ja, dat jette er heel nog bij. Dat wie heel bijzonder eigenlijk en dat, daar had er mij wel mee ondersteunen. Het is net te zien wat nou de foto is. Zo'n Frans wie ik vaak het onderwerp. Wij werden verzeld, ik als modelbroed, want als er thematische foto's komen moesten, oergymnastiek of oerveiligheid of nou neem maar op, ja, dan hier net zo snel een model bij de hond. Dus alle band die hebben al een keer en vaker in de kranten staan. Het historisch centrum Leeuwen zal mooi trezor het materiaal inscannen, zodat een pad van het werk van Sjoerd Andringa aanst op internet voor elke nieuw te zien is.